Fiets. Heel geweldig, helemaal geweldig. Ja, ik ben er helemaal tevreden over. Waarom? Omdat ik dan een heel stuk kan fietsen zonder dat ik vermoeid raak. En zo kan ik toch lekker de omgeving op de fiets zien en hoef ik niet altijd met de auto. Fietst u nou ook meer? Ja, dat sowieso, ja. Ja, dus heel veel meer. Nou, ik vind hem heel mooi, maar ik vind hem ook heel gevaarlijk. Want ze zijn heel snel bij je. En er is niet iedere automobilist op een dag staan, dacht ik zo. Maar dat heeft dan waarschijnlijk gewoon tijd nodig. Nou, hij is er al eventjes, dacht ik zo. Nou, ik vind het voor de mensen die dat is van mijn leeftijd, is het een uitkomst. Maar ik vind ook wel eens dat ze te hard gaan. En dat vind ik niet verantwoord. Helemaal geweldig. Kijk, ik heb er zelf eentje. Ik zou niet meer zonder willen. Maar waarom? Wat is het grote voordeel? Het geeft mij ondersteuning met fietsen. Dus je kan verder fietsen voor dezelfde energie van jezelf. Dus voor mij is dat ideaal. Ik zou niet meer zonder willen. Maar er wordt ook gezegd van het kan wel gevaarlijk zijn aangezien ze redelijk snel gaan. Ja, dat klopt. Die gaat heel snel. Alleen moet je daar zelf over nadenken. Als ik bij de rotonde kom, ik moet ook kijken en niet klakkeloos de rotonde overgaan. Dus ik kijk of de auto mij wel gezien heeft. Dus ja, en dat doet niet iedereen. Voor ouderen is het inderdaad lastig. Het is eng. Gevaarlijk ook, vooral voor oudere mensen. Die kennen de snelheid niet van zo'n ding. En dat is, ja, vind ik toch wel gevaarlijk, ja. Voor hun, maar ook voor de andere verkeersdeelnemers. Ja. Heeft u zelf ook een elektrische fiets? Nee, ik heb helemaal geen fiets. Nou, ik vind de elektrische fiets wel een aangename fiets. Ik heb hem zelf niet, maar ik denk voor mensen die trapondersteuning nodig hebben dat wel een fijn apparaat is. En waarom heb je hem zelf dan niet? Ten eerste, ik vind hem vrij prijzig. En ik ben nog jong, dus ik kan nog goed fietsen op een gewone fiets. Zonder trapondersteuning. Ik gebruik hem niet. Niet noodzakelijk, helemaal niet. Nee, ik ben 88, dus ik fiets nog normaal. Maar men fietst te hard. En ze halen je in en dan schrik je je eigen wezenloos. Dat is het. Geweldig, want ik heb er zelf een. En ik zou er niet zonder meer willen. Zo fijn vind ik dat. Waarom is dat zo fijn? Omdat die elektrisch is en omdat ik pijn aan mijn benen heb. Dus dan is het makkelijker om te fietsen. En fietst u nu ook veel verder dan? Ik fiets verder, ja. En meer? En meer. Omdat het makkelijker is natuurlijk, hè. Maar ze gaan wel heel snel. Ja, maar dat ligt aan je eigen. Je kan hem in allerlei standen zetten. Dus ik zet hem altijd in een lage stand, zodat ik toch nog bezig ben om te bewegen. Want dat is het belangrijkste, hè. En laat u dan wel extra op als u zo snel gaat? Want automobilisten hebben vaak niet in de gaten hoe snel je gaat. Dat vind ik dus een beetje eng eigenlijk. En ik laat mijn man altijd voorop rijden, zodat ik erachteraan kan. Maar dus ook niet zo hard, maar wel dat het wat makkelijker is. Dus... Nou, ik zelf gebruik hem niet, want ik vind gewoon belangrijk dat je spier en alles. En daar heb ik ook met de dokter over gehad. Mijn hele familie die hebben allemaal een elektrische fiets, alleen mijn man en ik niet. Dus ja. En als u dan samen gaat fietsen met de familie, hoe gaat dat dan? Ja, dan moeten we aanpassen, want dan haal ik hun meestal niet bij en zo. Maar ik vind het ook belangrijk dat je zelf je spieren goed gebruikt en zo. Wat vindt u dan van de snelheid van een elektrische fiets? Nou, dat vind ik echt verschrikkelijk. Een uitkomst. Zeker voor die oudjes. Heeft u hem al lang? Nou, we hebben hem denk ik een jaar of 6, 7. Ja. En wat is nou het grote voordeel voor u? Nou luister, het is met oudjes gewoon zo. De spierkracht die neemt af. En dan een beetje hulp in de rug, dat is nooit verkeerd. Toch? Wat vindt u dan van de snelheid?
Ik vind het prima. Ja. Hij hoeft voor mij niet harder, nee. Als je dat bedoelt. Of gaat hij te hard? Dat bedoel ik. Nou, ik ben het met je eens. Ze zijn er wel eens bij die komen voorbij stuiven op een kruispunt dat je zegt van nou, als het goed gaat dan heb je mazzel. Toch? Zeker. Ja. Nou ja, dat zijn dus de minpuntjes ervan. Er zijn er dus een hele hoop die zo'n fiets hebben en die eigenlijk niet mee om kunnen gaan. En dat is jammer. Dat kost alleen maar een hele hoop ellende. Ongevallen, noem het maar op. En schrikreacties niet te vergeten. Dus, ja. Dankjewel. Stropbrood. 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 Stropbrood.